Nou is het nog leeg in en om sporthal de Treien in Venture. Maar in augustus worden duizenden mensen verwachten. En 16 internationale teams, onder andere uit Zuid-Amerika. Omdat de keersclubs uit die landen net een soort yield hebben, worden verblijfskosten door de organisatie hier betalen. Dat geldt net voor de Europese landen, maar voor de Zuid-Amerikaanse landen wel. Hebben ze of ze hier hebben willen, ja, dan zullen we hun huisvesting betalen moeten, want anders dan komen ze net. En zit hem daar die 64.000 ik zo wat in of zo? Nou, dat is wel heel toevallig, maar het is ongeveer wel het gat wat er is. Dus ja, we willen die mensen hier gewoon hebben. En dat betekent dat wij nog een substantieel bedrag binnen moeten. Er zijn 4 onderdelen. Het meest prestigieuze, dat is het Largus, het aangeleide van het peloten. Nou, daar zijn we wereldkampioen geworden in Ecuador. Daarnaast wordt er in de sporthal de Treien morgenkeerst, een hele belangrijke variant. Dan is er nog een Europees spel, het gebeurt op gas. En wat nij is het Friese spel. Dat zal ik spelen worden door de landen die hier komen. Een ander aspect is nou dat ik de vrouwen voor de eerste keer mee ga. De sporthal en het complex zelf, daar moet ik nog wat gebeuren. Ja, de baan die zat in de luid, die moet hersteld worden. Dat zal de gemeente doen. Daar hebben we alle meewerking van. Dat de baan gewoon in april, mei klaar luidt. En dan is het complex is via het klaar. De organisatie zal de komende tijd praten met mogelijke sponsoren, want elke bijdrage is welkom.